Hoeveel bussen heb je staan? Nou, we hadden 30 busjes hebben en we hadden een groot kanon. En nou, dit hier hebben we dan nou, die carousel zeg maar, met alle bussen erop. Dus nou, we zitten op niet 40 bussen. Een carousel, hoe werkt het? Werkt dat? Nou, we hadden er een trekker voor. En nou, die draait op hydrauliek, dat ding. Nou, dan draait er rondjes zeg maar, en dan knallen wij de bussen. Dat is heel simpel eigenlijk. Hoeveel kanalen komen eruit? 8. Er zitten 8 bussen op van verschillende formaten. Nou, dan hebben we zo'n vergaser. En dan doen we wat gas erin in de bussen in plaats van het kabet zelf. Dan doen we het gas van het kabet doen we erin. En dan vlam erachter en dan knallen. En vanaf hoe laat ben je meer al douane? Nou, we zijn hier 8 uur begonnen, maar we hebben nog wat kleren zetten en zo. Maar toen ben ik direct begonnen met kanalen. 10 uur begin weer meestal te kanalen. Nou, weer gratis koffie en gratis oliebal en zo voor de meesten die hier komen. En later op een beetje dan komen de busjes met beren hier. Tot hoe laat game trouw? Nou, ik denk sowieso met het kanaal want tot een uur of 4. Daar ben je meestal wel aardig fanatiek mee. Het kanaal gaat wel aardig lang trouw. In sommige dwarten ben je echt 12 uur, gaan ze een nuchter van en dan gaan ze vat aan beer. Maar toen je beer erin kan je een kanaal tegelijk.